Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Hey Mies, open hem maar. Vieze verhalen, jongens. Leuk. Het is weer vrijdagmiddag. We gaan weer gaat babbelen. Vieze verhalen. Over vieze verhalen. Maar vieze in wat voor een zin? Ja, Vieze. alles. Dat kan hier wel vies zien, hè. Ja, ik kan nog goor zien, hè. Die had ervan, hè. Nee, Nou, ik vind het eigenlijk wel een superleuk bruggetje, want degene wat de Sinterklaas aflevering nog niet heeft gehoord, die moet hem eigenlijk even loeren. Die ging ze helemaal even in de nek. Hebben ze dat Ja, snel? op een gegeven moment kwam Marvin natuurlijk die pepernoten in zijn mond duwen. Of Sinterklaas wilde doen. En dat begon een beetje met kokhals en dat ging erger en erger en erger. En toen ja, kwam maar wie mij erin gaat, toen kwam zo'n derry daaruit. Naten. Zo'n nate derry. Zijn En honden voor. Toen binnen geef ik eens wat de gang stond, ja. We zijn even Huub gaan Die roepen. ging het niet zo lekker. Maar nee. eigenlijk heel... Dat kan ik Maar echt ik vind het van lekker genieten. als jullie dat Ik doen, ja. Ik vind vind dat ook het goed. lekker. Ik vind het gewoon fantastisch wie lui echt over een nek gewoon. En weet je wat ik jammer vind? Wat ik nog nooit heb gedaan. En nog nooit... Ja, ik weet niet wieso niet. Maar met die vis. Wat is Ja. dat blikje? Zullen we dat doen? Oh, Dat ja. moeten we een Zullen we keer dat doen. met ons draaien doen? Nee, daar vind ik dat de redactie dat moet doen. Tot de redactie plaats van Ja, maar die ik wil, element. zelf, ik wil zelf ervaren of het echt zo heftig is. Ja. Wie lui, zeg maar, op die filmpjes dat doen, dat ze echt over een nek gewoon, dat het zo heavy geur is. Ja, ik ben er niet zo van zo'n ding. Maar zou ze dan niet... Wat maak je doen dat ze moest spelen? Ja, maar ja, ik voel het nu... Ik denk dat iedereen wat nu een luister is, dat hij dat eens wilt zien doen. Ja. Soeskoe, weet het nog alweer? Ja, Een surströmming of zo. Surströmming, ja. En daar staat bliks Als gewoon dat open en bliks kan stinkt open, het dan gewoon. ging het al mis. En dan zit er op de deuren toe. Ja, nee, en dan... Alleen maar vol op de longen, de pakken de vis. Surströmming, ja. Ja, ik vind Ja, het- ja. Maar weet je, het is ook gewoon het idee... Maar zullen we dat niet doen? Ja, Ja, maar ik toch vind gewoon dat... Ik gun u de kans, maar ik ga Maar nog dat niet de doen we doen. dat redactie, binnen, dat of is niet we- aan met. Doen we dat binnen of op een boetelocatie? Ja? De redactie zit achter dat er even zo'n nek gaat. Ja, dat moeten we hebben. Ja? Maar doen we dat binnen dan? Of Ja, dat doen we doen wij een keer op gewoon. een- En op dat doen we een dan alle een keer boetelocatie? aan de locatie, dat kan niet, hé. Och. Ja, dat blijft hij hangen, hè? Ja? Maar ik ben wel benieuwd inderdaad naar vieze verhalen. Ja. Heb zich wel eens flink bescheten. Ja, als baby zijn waarschijnlijk. Nee, maar goed, zo als ken ik- volwassen. Tot ze echt denkt van, ik ben gewoon wokken. In Kerkrui. Ja, dat ze de broekspiepen met tie-wraps Thomas maken. Dat idee. Tot ze denkt van, ja. Nee. Ja. Nou, weet je wat ik waar laat, hè? En dat is ook zo'n verhaal wat ik al dikst verteld heb aan vrienden en zo. Vroeger had ik nog thuis woonde, hè. En dan had ik getraind met voetballen en dan ging ik na de training aardigheid. En mijn mam zaliger, die dicht dan, zeg maar, als die dan had opgeruimd, dan goeie je alles in één bak, weet je wel, en dan wordt dat weggezaad, zo van, dan kunnen ze dat dan in de GFT gooien. Ik kwam thuis van een voetbalwedstrijd, of van een training waar het 's avonds laat, en ik had echt, ik heb echt honger. Dus ja, die bak stond op tafel, niet naar gekeken. Dus ik ben me daar, weet je wel, dat op een teleur een beetje aan het pikken, en ik denk, alsof ik zand aan het eten was. Echt goor, hè? Ja, dat ze denkt van, weet je, alsof ze zo... Mijn mam zei maar van, wat bestig aan het eten? Ik zeg, ja, wat in die bak zat. Ja, zit ze, daar heb ik juist de asbak in hem geschud. Was dat asbakkend... Maar Maar luister, dat echt luister, ik ga goor. meteen even een vraag stellen. Oh jee. En ik wil ook wel echt eerlijkheid, hè. Oké. Ja. Wat is het vieste wat ze zelf uitgedaan hebt? Het vieste. Het vies. Wat... Ja, een vinger in een keel. Is dat het vieste wat ze uitgedaan is, ja? Ik zie bij die zin niet de... Ja, ik ben hem de grijze eerlijk. massa zin niet rijden. Ja, ik ik zie denk, ken ja. het wel dat er zo in het bos nu een Ja, wc maar moet. natuurlijk vroeger had ik ook allemaal van die dingen goed gehaald. Ja, het vieste. Ja, maar dat is pijnlijk wel, maar vies niet echt, gelukkig. Ja, het vieste, ja. Ah, ik wil wel gehad. Dat was echt hoor. Waar op een gegeven moment hadden Michael en ik, ja, Kingstars, en de Telegraaf zou alle video's van ons publiceren. Onder entertainment. Nou, prima. Oh, die. Nou ja, toen hadden we een smoothie gemaakt met maatje, roetmos, hagelslag, de azijn van de augurken. Dat was zo'n rotzooi. Fruit, alles erop en eraan. Gemixt. En dat was zo ontzettend smerig. Toen hebben we voor die smoothiebak, hebben we opgedronken. Kotsend. We dachten, dit willen ze doorbraken. Hè. We kwamen op de Telegraaf gewoon tot het geetje. Hè. Geweigerd. Nee.
En toen, spijen over zijn nek en gewoon, oké, we hebben het gehad, oké, even kut, een halve verloren, had de camera niet opgenomen. Om nou die smoothie te maken, alleen bij de geur al, daar begon ik al te giebelen. Ja. Dus dat was echt heel erg vies. Ja, dat was echt heel erg vies. Nou, dat kan ik wel voorstellen, dat dat echt goed Echt was. het vies. Ik zou echt moeten denken. Wat het vies wat ik goed gedaan heb. Zo, weet veel wel effecten. dat ik Je een kunt keer- ze gewoon loeren, zo tot de oogballen opgegeten worden, tot dat vocht en Ja, zo. maar dat Ja. inderdaad. Ja, dat hebben ze ook bij die programma's, weet je wel, van ja, wat is dat? Niet Expeditie Robinson, of zo hebben ze volgens mij Dat ook is ook al wel eens, zo. hè? Dat ze van die dingen, Ja. dat ze dingen van Zo'n dat kakkelak moet dat is eten gewoon of nog zo. een biesgek wat ze varen. Had ze de verraders niet gezien? Nee. Dat had Niels, die moest van alles eten. En die begon dan dat vleesgeloof in een ronde hard of zo. Dus ze begon dan links zo te happen en die wou die punten wetsel. Dus eten. En op een gegeven moment moest er alleen dat toosje, hoe dat opgeprepareerd was. Dus ze hadden zeg maar een toosje op het bord gelegd en dat hart aan. Ah, zo. En dat En moest heel eigenlijk dat dat toosje gans gewoon zo. ingegaan En die begon meteen om dat hart zo. Ja, dat was heerlijk. Dus staat dat gans van links Hartstikke opgevreten. Mijn papa had vroeger een keer, had mijn oma eten voor de hond in de ijskast gelag, of klaargelag. En mijn pap dacht, dus we waren op stap geweest, ze dachten dat het soppenvlees was. Dus hij had opgegeten. En ik dacht, nou, vroeg oma dan, moest het eten voor de hond. De moest En dat in was de ook pap een te hart, zat mijn pap hart blaffen. De moest in de pap te blaffen. Ja. dat En is zelf, meer. misschien voor mezelf wel een van de grootste vieze dingen. Toch een keer voor de zomervakantie middelbare school Ik heb zich ook... mijn boterhammen in de kluiskaart laten liggen. Oh ja, dat had ik En vandaag toen nog een collega na van. 6 weken, nou, dan kwam ze weer terug op school, of misschien in de middelbare 8 weken, dan is de klus open, ja, komen ze dus niet tegen me uitgelaten. hè. Ja. Dat is al echt dat vies. helemaal zo door de dingen loopt, zeg maar. Wat? Wat? Ja, dat het Nee, zo vochtig wordt en zo. Je Maar- hebt trouwens Wat nu mijn de broer vraag ook. wat nu komt, kan ik zelf wel meteen een antwoord op geven. Wat vind je echt een vieze gewoonte van andere mensen? Hoe je echt niet teken als een lui ongegeneerd een neus oprollen. Ja? En Dat dan heb ook je eens zelf van een keer koude verteld, zien. hè? Ja, maar nee. Peter Hans verteld. Ja, dat ken ik echt niet veel. Ik heb een keer wel in een iets- vliegtuig ja. gezeten van Miami terug naar Madrid, hadden we een tussenlanding. Lekker Er een zat korte iemand vlucht. achter me. Maar dit heeft daar goed al verteld. Ja, hoor. er zat iemand achter me en die Flashback. constant met zijn neus op te trekken. En dan krijg je gewoon kippenvel van. Je moest eigenlijk even doen. Ja. Dat Ja, is zo precies terugjes naar dat. de vorige Ja. podcast. Want dat is wel... vind ik echt een hele vieze gewoonte. Sowieso geluiden van keel en neus en... nee. Ik vind het vies als lui een eigen oogpulp opeten. Bah, maar wie deed dat Nee, dan? nee. Maar ook vroeger, kinderen die dan gewoon een vinger tot boven in een ding heen En duiden. achter een oogkratsen. Ja, en dan even zo'n slinger naar onder holden. En dan dachten die kan er wel in. Is dat goor? Ik heb een keer gehad, waar ik op stap geweest. En ik deed de ijskast open en daar stond er helemaal niks in van drinken. En alleen maar een... kent ze die... Pakken goed- melk. Een flessen yogi met zo'n Oh, goed... ja. Ja. Dus ik denk, ja, dan dat maar, het zal doorzetten. Dus ik zet dat tegen en ik Ik denk... voel hem al. Dat Ik voel Hij hem wil al, een ja. drink en Zo'n ik... pak yoghurt gezien. En een drinken, en een drinken. En op een gegeven moment vul ik zo'n blok, zo Ja. tegen mijn lichaam. Ik denk, wat is goed zo- alsof er pudding in het eten was. Of een drinken. Goor eigenlijk. Hè. Maar, Ja, maar zo dat is ook... smerig. Weet je, kijk, op het werk doen we dat ook. Dan en ik aan zoveel tijd ben ik dan degene die zegt, jongens, we moeten die ijskast echt leegmaken. En ik heb dat in het verleden jaar met collega's gewoon die niet meer bij ons werken nu. Die gingen eigenlijk ook weer van de nek. En ik Dat kost is heerlijk. ik maar let's dus ook weer met een pak melk. Dus ik pak dat zo. 6 man inderdaad. En ik, nee, qua Ook datum. een mozzarella maar ook geworden. als melk open is geweest. Weet je, vergeet ze dat nu? Dat ze cappuccino toast hebben gemaakt in het koffieapparaat. Dat ze denken van, oh kut, de dag erna, shit, is dat pak melk nog? Weet je wel, dat. Mhm. En op het werk, dus ik pak die in de roet. En zijn collega zegt, ja, maar dat is houdbare melk, jong. Dat kun je gewoon uit de stoon. Ik zeg, nou, neem me van mij gewoon dat het geen houdbare melk is. En een andere collega zegt, shut dat even goed. En die begint dat te shut. En hij zo, met zo'n gewoon groen, zo goor. Ja, dat is heerlijk. Maar heb je ook qua eten, hè, als je het over datum is dat dan nog echt niet? Nee, Nee, ik ben daar echt heel erg specifiek op. Ik ook. Als het gewoon op de dag zelf vind ik al... Ja? ja. Oké. Terwijl ik, ja... Nee. Ik heb dat dan niet. Terwijl ik Nee? denk, het is tenminste houdbaar tot. En ik Gaat heb daar toevallig toen ook laatst- wel eens extra woord over. Maar ik eet het dan ook gewoon niet meer. Mhm. Nee. Nee, ja, dat ruikt zo. Ik had net veel Amerikaan, had ik gehad. Ja, en dat is best een ding. Je moest denken van, ja, dan moest je eigenlijk over datum eten. Maar ik dacht, dat hebben we pas gisteren of zo hadden we, gisteren of eergisteren hadden we ook. En het is nog niet zo lang geleden. Dus ik dacht op een gegeven moment, weet je, dat is zondag een kwart. Dus
ik ben aan het smeren, eet dat op. Prima. En dus ik kijk dan op de datum en ik denk, kijk, dit was 2 dagen over datum. Bah, dat is echt heel erg Maar gevaarlijk. ik heb er geen... Ja, maar ik zou wel ras. geen... Dezelfde dag zou ik allemaal niet meer eten. Nee, dat is Ja, dat zo goed, dan nog. denk Maar je... vroeger stond toch nergens op. Maar jawel, wel En vroeger. toen wordt een leug, maar 40. Ja. Ja, die vrouw... Ja, nee. Heerlijk dit. Ja. Ja, nee, maar ja, we kind zelf ook wel een beetje in zat. Je hebt zo komkommers die zo helemaal zo... Dat is dat idee, zeg maar. Maar zo heel vochtig, heb zo, je dat is niet echt gewoon- bezeten of zo? Of terug van op stap komt als ze denkt, nou, je schiet gewoon even lekker de kas in. Nee, ja, Nee, zo'n spatjes heb ik ik heb wel geen vroeger van. tot op... Maar de shit was zich leed, zuster. Daar zat er gewoon stroom bij. Nee, maar ik had niet eens gedaan. Dus het kleed is nog gewoon wit wat ik aan had. Dus ik ken niet. Maar die zo die vettige shit. Ja, echt. dat is Nee. eigenlijk... Groene zonder charme, hè. Ja, echt echt... En dan, Nee. Ja. en dan zussen in mijn gevoel... Toeske moet zich douchen. Ja. Maar dat is, En dat dus je op de even de slaapkamer douchekop aan een shit laten doen. Soms. En die? Ja, En Michel deed dat allemaal niet. Nee. tuurlijk wel. Nee, als ze piepjes laten, moet ze piepje laten, toch? Ja, maar dat is dat dan rustig of zeker dan niks? Gewoon onder de deken en Nee, laten en dan... Nee, maar ik soms seks in. Kijk, het is natuurlijk fijn in de hoeskamer. Kan ze de hond een shirt geven. En de Oh ja, niet slaapkamer dat je kan het dat geluid niet. maakt. Ja, sorry, dat kan ze me niet Nee, maken. nee, maar ja, dan moest ze zorgen dat dat stil wordt gelaten. Ja, ja. Nee, maar dat En dan gewoon. schikt ze de hond weg. Wegwezen. Oh, Blitz. Oh ja, Blitz. Ik ruik Nee, jong. Nee, en dat gewoon. Je gaat niet even naar de gang en even... Dat je dat wel in de gang aan. Nou, soms... Nou, ben je wel eens in de gang geweest. Ik denk dat hij dat inderdaad in de gang deed. Nee. Weet het, nee, maar soms hebben ze toch periodes. Soms liet ze de shit en ik zei, ja, ik voel echt wel heel reus met. En Soms soms, de stap is geweest, wat ze gegeten hebben. Ja, precies. en soms heb ik wel zo dat, dan weet ik gewoon van, dit kan ik niet laten. Dat kijkt gewoon niet, want dan ligt ze gewoon de hele dag in hun eigen rotzooi te dabbelen. Ganse dagen ook. Ja, Ja, zeker de met die ganse skinny dag. jeans. Hè. Nee, ja, dus, Maar als je gewoon op de wc zit, ja, dat klinkt wel nog gezellig. ja, Allemaal fans zijn wat hij langs. Fans. En, hè, Wat is er allemaal te doen? Onlyfans. Ja. Onlyfans. Ja. Ja. allemaal knappe mannen die even echt, bij hè? komen. Maar, nee, maar dus qua eten en zo, ja, dat is een ding. Op zich kan dat best nog wel. Ja, ik ben daar niet zo'n fan van dingen over datum. Nee. Maar ja, gewoon, ja, vieze verhalen, ja. Het vieze verhaal wat ik ooit een keer gehoord heb, is dat in een limonadefles geplast had en dan de ijskast teruggezet Ja, had. of two girls, one voor cup. te kloeten. Ja, dat was vies, hè. En trouwens, weet ze bovendien vandaag, ja, nee, gisteren bedag. Ik denk, als ik op stap ben geweest en gewoon op stap, dan moet ik altijd overgeven. Formeren. En Wat was dat? formeren. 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 Oké, ja, die kon ze nog niet. Nooit van gehoord. Nee. Ja, ja. Fluoreren. Dat was, Ja, ja, dat was die had ik een... ja, zat ik verkeerd, hè? Nou, ja, en dan moet ik altijd overgeven. Maar ik dacht, stel ik voor, ik dan wat op het friethof. Ik leg daar gewoon in een pizza neer. Maar daarna is dat altijd weg. Ja? Maar dat zien dus Ja, de dat is toch een- veugel. dat Ja, ja, ja. Dus de veugel denken, nou, hé, dat lek gaat. En die denken echt. Maar die zetten gewoon die stukjes eten, zetten ze gewoon weg te pikken. Ja, gewoon, maar dat is niet zo. In de stad die lopen de prullenbekjes na en te kijken of daar nog een halve hamburger Frikandel of of zo zo, ja, bij. ja. Bij. Maar als ze nog net op de grond iets vallen van Ja. eten die, ja, Dan- maar niet zo boe, hè? Ja. Raap ze wel op. Nou, ja, Voor maar het niet zo aan boe. opeten. Als dat hij is en... Of Ja, maar gewoon boet op straat. ja, dat boeit me niet zoveel. Maar bijvoorbeeld in het zand of zo. Of, Nee, dat is goor. ja, dat is niks maar niet zo boe. Ja, nee, ik bedoel meer boete op straat, maar niet zo Nee, ja. dat idee. Die kiekers met zand, ja, sorry, maar overal boeken mijn streek lopen. Ik kan me niet meteen bedenken, oh, dat ligt zand. Oh, Oost-Maanland. Oost-Maland. Fun Valley. Als je daar gaat Ja, laten vallen. meteen. Ja. Oké, nee, ja, is goed, ik heb het gezien. Nee, maar soms heb je dat wel toch wel eens... Ik heb een keer zelfs gehad dat we op het terras zaten en we hadden het eten besteld. te veel de oba. Ja, Maar ja. ze die gaan er niet meer oprapen. Nee. Maar toen viel me dat op de grond. Wat? Ja, ik weet niet meer precies wat. Gaat van een stukje vlees of gaat. Ik weet niet precies. Dus Melissa zet er meteen een foto op. Zo van, dat gaat ze niet meer oprapen. Nee, tuurlijk niet. Dan holt er een foto erop. Ik dan en Echt? weg. Hè. Ja, zeker. Dan ben ik ook zo, ja. Dat is Dus zo. je wil ook niet weten wat in keukens gebeurt voordat Ja. het eten op 10 tuifeltjes staat. Vroeger had ze broodjeszaken. De kosten broodjes salmonella bestellen. Dan kreeg je Moet het je goed. regionaal lekker. Ja, zo gaat. Ja, precies. Ja, de pizza... Pizza? pizza, wat allemaal in de keuken afspeelt. Ja, je kent in de pizzeria, ja, het is bekend, denk ik. Ja, daar gebeuren dingen, dat het in een pizza wordt. Ja, dat wil Pizzeria ze die bekend is. Ja, maar over een ander voor de nummer. Nee, nee. Dat is wel altijd snel. Ja. Toch?
Als je die belt, binnen een kwartier of een pizza. Oh, ik had dat het idee dat als ik tegen belde dat Theo wist wat ik ging bestellen. Ja. Want dat stond er al aan de deur. Hè? Ja. Nou, soms staat er bij mij voor de deur van, wil ze pizza? Ik zeg ja. Pizza. Eigenlijk nee, maar ja. Ja. Heerlijk gek. Ja, nou ja. Ja, inderdaad. En De cross van links naar rechts. Hè. De cross van links naar rechts. Ja, dat hebben we wel even van de dingen, ja. Dadelijk is dat helemaal niet zo. Maar weer... Ik heb het zelf gezien. Oh ja, oké. ja, Hadden we wel pizzeria gewerkt. Nee. Ja, pizza's draaien. Ik heb wel iemand in de ruimte wat daar gewerkt heeft. Je wordt disjockey, je tegen pizza's draaien. Dat is leuk. Ja. Ja, la la la. Wie, wie, la, Pizza la, niet. la, la. Alleen hadden we al een, of de redactie had echt een goede mop. Ja? Ja, de bro van een DJ. Wie had hij? Eric. Dan gaat hier helemaal, ja. Oh, God. Dat is echt wel... Eric. Eric. Ik zei toch, we moeten een keer een aflevering maken toch alleen maar moppen gaan vertellen. Dan moeten we de laatste van de avond doen. Oh, Eric. Ja, Ja, die heeft dat vandaag bewaard, hè. ja. Ik vond hem goed. Maar goed, dus wij hebben niet echt gaat goren Ja. verhalen, vieze verhalen. We hebben toch heel veel... Ik heb al een keer al van een Labrador en die was al heel uit. En de scheet zich het hard af. Ja. Hij was krank. En dan kwam ze wel eens onder in het duist. Dat was ik ga maar nog gaan drinken. Zie Of dat zo goed. ja, en dan ben ik een keer zo bijna in de splagaat. Oh ja. En dan tot ze erin stapt en dan er doorheen. En tot ook echt die poepshoe Oh, dat, ja. op de wreef. Ja. Tussen de gleed. tienen, onder de negel. Ja, zo. Oh, ja. Ja, toen ben ik wel bijna slecht gegaan. Maar is het een splagaat of een spagaat? Spagaat. Spagaat. Oh ja, nee, dat is ik zag splagaat. Oh ja. Maar goed, jongens, een teken zit er wel alweer op. Is dat zo? Ja, dat is goed. zo. Oh. We zaten We er hadden wel lekker in. hij nog meekelijk even kunnen doorgaan. Dus soms moesten we voordelen en soms zit het wel vanzelf. Maar we zien wel opnieuw ook naar de goorste verhalen van de illustrateurs, van de Absoluut. kiekers, TikTok, Instagram. Ja. En de grootste persoon in Maastricht. Zullen we hem even bellen? Nee, kijken. Goed. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende. keer. Zo voor hem even bellen.